Okkema, Jalle 454, de vader van sterpreferent Manny van Oepke 266, grootmoeder sterpreferent van Fokker 217. Hij komt uit stam 15, najaargang 2014, ingeschreven als eerste zoon van Jalle 454, goedgekeurd op basis van zijn fraaie rastypische exterieur. Bovendien wist de hengst in de verrichting in alle drie de disciplines boven de 80 punten te scoren. Hoogste score behaald in de tuigproef. Viel door zijn fraaie front en houding. Gestationeerd bij stal de Merskut Siegerswoude. De kampioen van 2015, Johannes 484. En dan komt hij nog een keer. Johannes 484.